Dit programma is mede mogelijk gemaakt door ZLM Verzekeringen. De klimmers hebben Frankrijk en Zwitserland. De sprinters komen medio juni naar Nederland. Melvin van Zijl was klokslag 6 uur de eerste renner die aan de Ster ZLM Tour begon. Voor de rappe jongens de generale repetitie voor de Tour de France. Een paar dagen sprinten, maar de aftrap is een proloog. 6,4 kilometer over Zeeuws grondgebied. Over 3 weken de tourfinish op Neeltje Jans. De sprinters die het daar op de Dam gaan uitmaken draaiden nu alvast warm in en om Goes. Deze rug hoort bij een man die ze de gorilla noemen. U ziet waarom. André Greipel, de Duitser, is een van die rappe mannen. En die sprinters dachten allemaal, als we die proloog nou eens snel afraffelen, dan ligt daarna in Brabant de gele trui na een massasprint voor het grijpen. Greipel 6,4 kilometer in 7 minuut 40. Marcel Kittel begint weer op de deur te kloppen. 1 tel langzamer. Danny van Poppel was zelfs sneller. Maar dit is de snelste man. We gaan kijken naar Roger Kloege van IM Cycling. Dat moet een hele mooie tijd geworden. Roger Kloege, baan- en wegwielrenner, wint in 7 minuut 30 boven de 51 per uur gemiddeld. I was looking forward to a good result, top 10 maybe. I was last week on the track, did an individual pursuit over 4 kilometers. There I did well and I hope today also to do. I'm happy, of course. That's the win, first win after 5 years again for me and now I'm really happy. Van het clubje sprinters kwam Danny van Poppel nog het dichtst bij. 5 tellen langzamer, knap werk van de jonge Brabander. Hij zou het geel kunnen grijpen bij een etappezege in de komende rit naar Rosmalen. Bezoek aan met name de Maaskant, de dijken van de Maas. Met een beetje wind hebben we daar natuurlijk kans op waaiervorming op een harde koers. Ik heb mijn geld gezet op de gebroeders Boy en Danny van Poppel. Boy voor het... voor dat lead-out werk en Danny om het geheel af te maken. Den Bosch, Rosmalen en dit is de meest opvallende man die dan voorbij flitst. Roger Kloege is de eerste leider in de Ster ZLM Tour.